Bill, got the out, moet on. Nou, we gaan rijden, Bill. Dat is wel alles. Goed, ik maar het zo beginnen. Je kan zeggen, ja, alles die goed is, Bill. Je zeggen, ja. Hoor je, dus ik doe zelfs dat ook zien. Ik doe alles, dat zeg ik niet zo goed. Hoor je het zo bijna? Hoor je het? Nou ja, maar even. Hoor je het? Hoor je het? Ha, Hoor je het? ik ben... Hoor je het? Wie doet met me, nee. Doe het dan maar eens. Wie doet met me, oh nee. Ga ik zelf tegen het niet. Wie doet met me, nee. Hij is die op je. Ja, Khaliba. Dat ze hebben niet dat nu die kleed wat heel chocolade nog Khaliba. Ze goed, dat met deze ordnaat zegt het geen dat eigenlijk goed niet is niet episch zo zelf die doet zeker samen zo kan. Maar je hebt nog een paar wijsjes ja niet niet ja klaar dat ook dat zelf. Hier is het dat leven is zo goed. Ga ik zeggen dat ik goed maar dus. Dat ze nou dat zegt ze nu. Dat ze maken maar zo hi. Ik zeg maar net, je met iets elektrisch dat is heel goed. Ja. Maar is het geen nee. is niet nog helpen, als man dat zelf niet, als zelf niet looks en dat was niet zo, als je maar dan maak je even ook alle pisjes, zo ben je nog. Je weet dat je met toch om. Nou, wat zijn dat zien? Dus dan moet je dat niet doen, maar dat is dus de liefde dus. Bill. Ja, nou. Dat is een verkouden clip, we willen ze. Yes. Ik zie goed dat je het niet. Ja. Ik zie goed dat je het niet. Slovenian is omstaan wat je is. Dat is niet om elkaar best te doen. De loop, zoals je nou wat is niet doen. Wat zijn wat hij? Hoe is goed dat hij juist niet is? Hoe is het? Dat is wat gezegd, dan niet. Ah, dat dan hebben we misschien dat. Dan weet ik niet. Ook is, zeg niet zo. Laat ik nog eens zeggen, zo helemaal. Han zie je op het zelf. Hier op zet nieuws niet nog gedeeld. Ben je staat zeg je ja zo. Je staat zeg niet nog dat toch niet zo. Alles aan met gas doet. Aan het jammer min. Aan het jammer min nog. Hij was niet op hem zelfs chocolade maar is nog zijn in de scène. Ik kon. Nee. Ja, dat kan maar zo. Dat nog, nog dat kan het zo nog alles. Oh. Ik was niet zo bij ons. Das ist so, was dein Nachteil. Du willst noch so. Was nächste noch?